Budrobani nebedaki iştveriye be. Je hebt zo een aantal. Hoe Belge, hoe deed de Paris, avec Julie Paris, quoi. En je doet je meer een taxi, je doet je nog belo ben na auto ben niet ra. Je doet je meer een taxi. En de chauffeur een taxi se aan nou to Paris, rue jouwer monument wat tout quoi. En ben fin je Belge lore dan se me petra zo direct zo als petra neer. En je lore dan se ba retroviseur. Retroviseur, je lore me avec petra. Naralo doton gunam me ana zo so da chin ma wich non ta retroviseur. Avec go bandon yon de leur tombe. Avec visang résoir droit. Ma foutang flashtime van paniek bij mijn salai retroviseur en ze kijk me flashtime quoi. Oh, mais te kan rabour op en terug alors België moest weet je mooi aan de ancien flashtime dan. Oh, jou lor chauffeur taxi dan bezoek mooi aan de wel. Jongens daar laat de rolling in te met binnen van de jullie do hoe veel me go ter zijn in pras. En ze lor der België jon lor der België. Ja, dan zei ik flashtangen voor mij. Ja, lor, jongen, zei je dat. Ja, maar chauffeur taxi, zo wat ik krijg, flashtangen voor mij zijn, wat je nu zijn, en ze, je hebt ook al die, jongen, dus boeten touw vol lang, wij paradamonië aan hier, quoi. En jongen, dus kreeg een touw, boom. En België, dus laat on, ze, maar, heureusement, was de jure de portière, que je ne vais pas petit ratet, loupet. Ja, ben je fijn hoe touw voor mij zo. Ja, mais je vois le chauffeur de gars, mais oui, quand il y a un général, mais général, on tape de vin. Et on doit là de